In de vorige eeuw heeft Friesland een eigen symfonieorkest. Het Friesk Orkest, bij dubbeltjes en kwartjes bij elkaar sparren door de Frieske bevolking. Us Friesk Orkest, dat wie het. Us Friesk Orkest. Zo spraken de mensen er ook over. Een geheime deal tussen ministers en provinciebestuurders maakt een eind aan het bestaan van het orkest. Dat dwong Waard op te gaan in het nieuwe Noord-Nederlandse orkest. Het is altijd wel een beetje anders als we hier naartoe gaan dan naar een andere zaal. Het is altijd een beetje nostalgische gevoelens. Hier liggen het ligt ons begin, hè? Het is zo heel vertrouwd. Er zijn de kinderen geboren, je maakt er voor alles voor het eerst mee. En je ziet ook wel vaak bekende mensen. Ja, het was veel meer een grote familie dan nu. We spelen vanavond UNESCO. De Roemeense Rhapsodie. En dat vind ik voor de avond het hoogtepunt. Niet alleen qua muziek ontzettend mooi is. Maar het is een lange tijd geleden dat we dat gespeeld hebben. Dat was nog met het Friesk Orkest. Dat heeft indruk gemaakt op mij, dat stuk. En ja, dat blijft bij. Oene Nijdam is opgegroeid met het Friesk Orkest. Zijn heid is fluitist in het orkest als begin jaren 50 het Fries Orkest ontsteert uit 2 amateurzelskippen. Al gauw binnen Loerden dat Friesland, krijgt als andere provincies, rucht had op een professioneel symfonieorkest. Maar er is een soort geld van nodig. De vrienden van het Friesk Orkest en de 5 kranten die in die tijd in Friesland verschijnen, beginnen grote inzamelingsactie. Het hier wel een beetje bij van Open het Dorp, van Mies Bouwman. Het hier met het naoorlogse sfeertje te maken. Hier is die opbouwmentaliteit, nou, de huizen werden uit de groen stamt. Het zou alle hebben wezen. En de trieën waar we oppakt, ja, de tijd weer er riep voor. En die actie die sloeg aan bij die Friese bevolking van Jehijzer. Iedereen die begon geld in te zamelen. Echt kwartjes en dubbeltjes. De inzamelingsactie Open Doekje zal haast een ier worden. De kranten publiceren er wekelijks over om de opbrengst zo hoog mogelijk te krijgen. Er wordt een gouden viooltje in het vooruitzicht gesteld voor het dorp dat het meeste geld inzamelt. Het dorp Weensum wint uiteindelijk. Ik heb een boek, kijk. Zo goed ik weet zit een foto in van het viooltje. Even zien. Het zou het even vinden, Ken. Wezenmer Henk Koning, wie in die tijd een jong feit. Ja, hier. Dat is de gouden viooltje. Het gouden viooltje, deze wisselprijs was voor het dorp dat per hoofd van de bevolking het meest bijdroeg aan het Fries Orkest. Dus het Fries Orkest dat leeft wel onder de Friese bevolking vanzelf. En
Toen we die actie kregen, dat ik nog meer namen bekend in het Fries Orkest zelf. Ik weet wel, toen de weekend dat wij zo'n vuurtje hier, dan lag dat bij de winkel van Jonke Peres. Hier op de eerste dik in de etalage. Dus ik kon elk het vuurtje zien. Het Friesk Rundfeeststamboek schenkt een bolle, dat het Friesk Orkest eigenaar van wordt. Hier hebt u het levend bewijs. Kent u hem nog? Jazeker, dat is onze blitzaak Jet Adema, onze orkeststier, die thans op het KI-station in Giekerk zijn nuttige diensten voor de Friese veefokkerij bewijst. Wij wilden graag door het Rijk erkend worden als symfonieorkest en toen moesten wij het bewijs leveren dat we wat voor ons orkest over hadden. En dat heeft de Friese bevolking dus wel op zeer spectaculaire wijze gedaan. Het is zelfs 120.000 geworden. En ik herinner me nog het grootste moment dat die boterton vol guldens door die ambtenaar van de Nederlandse bank werd binnengebracht en dat ik de bijl erin mocht zetten. Ja. En dat is een onvergetelijk moment. Troch safvolle draagvlak onder de Frieske bevolking kan het Riek net achterblijven. Het Friesk Orkest wordt een professioneel symfonieorkest, met financiering van het Riek. De erkenning is volslijn als Kenny en Juliana in 1957 een concert bijwennet. Juliana wordt ontvangen door Alfred Salten, die ten ierde var onlutsen is als dirigent. Omdat die professionaliteit spelen, koest ik toch wel wat een iets gekwalificeerder dirigent onloeken. Dat was dus Alfred Salten, een man uit de operettewereld. Ja, men hield dan in die tijd door het symfonisch wonder van Koningsbergen. Maar in wezen, wij kwamen waar ik toch bij de Hirsch operette. Maar hij hier een geweldige uitstraling en ik dacht dat de meesten behoorlijk de eetjes dicht, maar ik hoor die kwaliteiten hier. Hè. Hij wie een, mooi type. Hè? En tenslotte was het voor ons het meest belangrijke dan een opbouwen van een repertoire. Het was dus een jong orkest dat praktisch geen repertoire had. Hij wist heel goed het publiek te treffen en heel goed te kiezen van, ik speel die stukken en die balletmuziek, Noeskaker van Tchaikovsky en lichte muziek, operettemuziek, Kalman, zangeresje erbij. Mensen vonden het prachtig hier in Friesland, jongen. Jonken structurele subsidie van het Riek krijgt het Friesk Orkest ook geld van de provincie en gemeenten in Friesland. Als teamprestatie met het orkest rondom in de provincie concerten jan, amateurkoren begeleiden en muziekprojecten organiseren op Squal. Wim Nijenhuis komt begin jaren 60 als contrabassist bij het Friesk Orkest. Dat in die tijd opereert als een orkest van het volk. Dat was, denk ik, het geheim waarom ze ons Friesk Orkest noemden. Wij gingen naar hun toe. Alle plaatsen waar we maar zouden kunnen spelen, hebben we gespeeld. Wommels, Balk, Blauwhuis, Seksbierum, Oosterwolde, Lemmer, noem maar op. Eén keer in de 2 of 3 jaar gingen we over de eilanden. Ik heb ons gepraat met een andere collega uit Rotterdam en die zei, we zijn nu naar Shanghai geweest, China zijn we geweest. Ik zei, en wij gaan hier over de eilanden in Friesland. Ja, we draaiden de situatie ook wel eens om, dat wij als orkest in de zaal gingen zitten en het publiek op het podium. En dan kregen we en meer ruimte om het orkest te plaatsen en een betere akoestiek. Dus als dat mogelijk was, als er niet een vaste tribune was in de zaal, dan probeerden we dat wel te realiseren. Want het gaf ons zoveel meer mogelijkheden om een beetje een fatsoenlijke orkestklank te krijgen, dat we dat bijvoorbeeld in Balk altijd deden, ja. Er was maar één televisiezender, hier is wat radio. Nou ja, daar draai je ergens een suiterig pick-upje of een platenspeeltje. Maar wat hier is toch verder aan muziekkwaliteit? Dus het was altijd prachtig als je live dat jaren koest. Eind jaren 60 reizigt de orkestleiding aan naar het communistische Tsjechoslowakije. Het Friesk Orkest wil haar symfonische ambities weermeiden
en besluit goede muzici uit Praag te heljen, het Europese hart van de klassieke muziek. En zo komt Oldrich Milek als eerste Tsjech naar Friesland. Breedte, weilanden, dat lijkt op een tentoonstelling. Prachtig, alles in orde. Niet vergeten, wolken. Dat is iets magnifiek. Dat is iets wat je normaal in Tsjechië zelden ziet. Op een gegeven moment zaten we hier 11 Tsjechische gezinnen. Dus kleine kolonie bij Fries Orkest. Diepe adem, forte. Na 3 jaar wil het communistische regime van Tsjechoslowakije dat Milek met zijn huishouding weer omkomt. Maar hij besluit bij het Fries Orkest te blijven en de Nederlandse nationaliteit aan te nemen. Ik kon dan 24 jaar niet naar Tsjechië. Want dat was in ogen van de Tsjechische regering strafbaar. Dat ik ben dus Nederlander geworden, Nederlandse nationaliteit aangenomen. En dat vonden ze niet leuk. Nou, dat was dan natuurlijk niet zo makkelijk, want ja, natuurlijk, dat jaren ging gewoon voorbij, als normaal in het leven. En toen is mijn vader overleden. Ik mocht niet op zijn begrafenis natuurlijk komen. Toen, 2 jaar later, mijn moeder ook niet. Dus ja, pas dan, 1989, die omwenteling in Praag, verandering. Dan, na die tijd konden we heen en weer, geen probleem. Eind jaren 60 contracteerde het Fries Orkest ook een Tsjechische dirigent, Libor Pešek. En die heeft echt het orkest flink onder de arm genomen en naar een hoger plan getild. Ja, absoluut. Ja, het was een bloeitijd voor het Fries Orkest. Ja, het is inderdaad absoluut. Ja. Nou, Pešek was een hele charismatische dirigent. Echt een echte dirigent, zou ik maar zeggen. En dat hadden we in Friesland nog niet meegemaakt. Het was ook een dirigent die voor het publiek ook enorm aantrekkelijk was. En het heeft ook een enorme publieksbinding op gang gebracht. Ja, vooral met het Tsjechische repertoire, wat hij natuurlijk meenam. En dat kende hij als een broekzak. Nou, dat is mooi repertoire voor ons en voor het publiek. Dus dat trok hij echt volle zalen mee. Na mijn tweede slag. Pas op, hè? Wij hebben nog steeds niet genoeg tijd voor de echt serieuze werk wij willen doen. En wat wilt u dan doen? Nou, wij moeten meer vertaalde repetities doen, dat wij kunnen lager, dieper in die muziek gaan. Anders wij blijven altijd on the surface. Het wie een mensenman, hè? Ik die hele Libanon nooit jongen. Wij moertje elkaar een keer. Hij vliegt me om mijn hals. Hij zei: hoe is het? Alles goed, weet je wel. En zei van, gewoon oude jongens krentenbrood wisten we van vroeger. Ja, helemaal niks van vroeger. Gewoon elkaar helemaal net. Kijk, dat wie Libor Pešek, hè. Het was ook een beetje een playboy. Hij reed ook in een Ford Mustang. En hij had dus ook al die ingrediënten die men interessant vindt en die men aantrekkelijk vindt. Veel jonge vrouwen op de eerste rij in de zaal enzovoort. Dat soort effecten had je. En dat geeft gewoon, ja, dat maakte mensen opgewonden. Mensen raakten opgewonden van Libor Pešek. En dus los van dat men graag naar het orkest ging om naar de muziek te luisteren, was ook Pešek als figuur sprak heel veel mensen enorm aan. Als Libor Pešek jel wij de jaren 70 voortgit, wordt Oene Nijdam recensent bij de Ljoute kranten. De glorietijd van het Fries Orkest liep het voorbij. De ene bezuiniging volgt de oren op.
Nijdam liet hem in recensies gauw dus kritisch uit over de kwaliteit van het Fries Orkest. Dit is heel behoorlijk en de uitviering zeker. En hierna is het heel hut minder waar. Nou, dat kwamen toch al die onrust die ontstond door die bezuinigingsrondes en die dreigementen. Nou ja, dat was natuurlijk heel bedreigend. We zagen het langzaam afkalven en hoe lang hebben we daar wel niet in gezeten? Hè? Het ging niet om een paar jaar of zo. Dat was ik geloof dat het heeft wel 10 jaar geduurd. Hier het orkest in zijn beste tijd meer dan 70 muzici, begin jaren 80 binnen nog maar 48 uur. Op laatst speelden we alleen maar Schubert, Haydn. Prachtige muziek trouwens. Mozart. En misschien eens een enkele keer Beethoven, maar dat werd al wat lastiger. Ik heb ooit in Balk gespeeld. De 5e symfonie van Beethoven. Met 2 cellisten. Nou, ik geloof dat nergens op de wereld zoiets ooit is gezien. 2 cellisten in de 5e van Beethoven. Dan moet je toch minimaal moet je toch 6 cellisten hebben voor zoiets. Als de jonge cultuurminister Elko Brinkman in 1984 roer komt, jouwt hij aan dat er nog maar 10 miljoen goede oer had voor een orkestvoorziening in het noorden van het land. Hoe het warm krijgen moet, dat moet het noorden zelfs maar uitziekje. Ike Toepoel weet hem nog te herinneren dat een werkgroep met het Sint-Wurgers van het Fries Orkest en het Grenzer Noordelijk Philharmonisch Orkest vol goede moed aan de slag keert. Ze koersen aan op een 2-locatiemodel, waarbij het beide orkesten Rijnpleuwen kennen. Er komt de tegenstelling Groningen-Friesland sterk om de hoek. Die werden het natuurlijk niet eens met elkaar. Hè, zoals we nu nog steeds nooit met elkaar eens zijn. De orkestdirecties en degenen die er verder bij betrokken waren, die kwamen daar gewoon niet uit. Kijk, die politici die laten dat ook gewoon gaan natuurlijk, want die weten gewoon dat hoort erbij. Dat is een pijnlijk proces, maar die hebben natuurlijk toch hun doel al gesteld. Brinkman zijn plannen zorgen voor een soort protest in Friesland, zoals in 1986 in de Frieslandhal. Wij liepen langs een smalle gang zo die zaal in. En ik had, geloof ik, nog op mijn concert nog nooit zoveel mensen gezien. Dat was een warm bad. En mensen overal vandaan. Jeugd, omdat we zoveel jeugdconcerten altijd gaven ieder jaar. Jeugd overal vandaan, koren overal vandaan. Die mensen die begonnen, en waar begonnen wij mee? Friese volkslied. Staan! Allemaal zingen. Allemaal zingen. Toen het Wiegel nog het statement maken, het Fries Orkest moet bloeien. En dan hier een nieuw woord bij leert. Het Fries Orkest sil bloeien, zei Wiegel toen nou. Ja, sil, het er ik zijn. En dat geeft je toch een gevoel van, ja jongens, we redden het wel hier in Friesland. De lobby richting Den Haag krijgt een nieuwe impuls als Johanneke Limburg in 1987 Friesk deputaire van cultuur wordt. Haar inzet is het veiligstellen van het 2-locatiemodel, waarbij het Fries Orkest en het Noordelijk Philharmonisch Orkest beiden besteenbouwen kennen, onder één orkestleiding. In 1987 reizigen de beide orkesten al naar Den Haag. Voor alweer een protestconcert. Ook deputaire Limburg zit in de trein. Zoals het nu uitgevoerd wordt, dus wordt er zoveel afgebroken dat ik denk dat die minister, wanneer deze plannen doorgaan, uiteindelijk als zijn eigen plannen te gronden gaat. Het noorden liet zich vandaag horen in Den Haag, met felle protesten en mooie muziek. Met extra treinen uit Friesland, Groningen en Drenthe kwamen ze naar Den Haag. De 110 muzici van de 2 orkesten en nog eens 2000 fans en sympathisanten. Ook uit andere delen van het land. In Groningen hadden de ambtenaren er een vrije dag voor gekregen. Ze konden met geen mogelijkheid met z'n allen bij de hoorzitting zijn van de Tweede Kamer over de opheffingsplannen van minister Brinkman. En ze gingen daarom massaal naar een heel ander soort hoorzitting. Een protestconcert in het Nieuwe Haagse Muziekcentrum.
De zaal stroomde moeiteloos vol voor dit gratis muzikaal protest van de Noordelijke orkesten. Veel mensen vinden dat Brinkman de Randstad voortrekt en het noorden achterstelt. Het absolute padblok. Friesland en Groningenland. Hij stelt voor om 1 orkest voor 4 provincies. Groningen, Friesland, Drenthe, maar Flevoland ook nog erbij. Nou, dat is in geen verhouding met wat je in de Randstad hier hebt. Maar al gauw komt de gearwerking tussen Limburg en de leiding van het Fries Orkest onder druk te staan. Je zit daar met de minister, je praten en je hel je dus wat binnen van jouw gevoel en dan kom je weer om en dan is het net goed genoeg. Zeg maar wilst je dan toch wat ja, zij zijn de beste stuurlui die aan de wal staan. Hè? Het weer gewoon het Fries Orkest met bloemen en de bevolking staat achter ons en je zwaar je maar dat het gebeurt. Ja, en zo simpel is dat net. Er weer nogal wat meer orkesten doen. En er weer dus een hele sterke wil van de minister van er bent er te volle. En die orkesten die binnen hartstikke duur. En er is geen ruimte voor nieuwe muziek. Geen financiële ruimte voor nieuwe initiatieven. En de tijden verhoor je. Dus de macht van die symfonieorkesten, die maakt wat waarom. En er moet meer mogelijkheden komen voor nieuwe initiatieven. Door de grote verdeeldheid in het noorden over de toekomst van de orkesten en de vasthoudendheid van minister Brinkman, loekt commissaris Hans Wiegel zijn conclusies. Na jaren van actievieren en lobbyen had hij de hoop opjoen dat het Fries Orkest nog behouden worden kan. In het geheim ziet het Wiegel contact met minister Brinkman en de Grenzer-commissaris Henk Vonhof. Ze sluiten een deal, het Herenakkoord. Het Fries Orkest moet fuseren met het Noordelijk Philharmonisch Orkest. Er gaan de louter kunstopleidingen en het conservatorium naar Grijs. In ruil daarvoor krijgt Ljout het Heger Agrarisch Onderwijs en lerarenopleidingen van Grijs. Der Jonken krijgt Ljout van het Rijk een flinke bijdrage voor de bouw van een nieuwe schouwburg. Stel je voor dat dat niet was gebeurd, dit pakket, dit herenakkoord. Wat zou er dan gebeurd zijn met het Fries Orkest? Misschien op den duur wel helemaal weggezakt en verdwenen. Nou ja, het was een diepe teleurstelling voor mij. Ja, een totale verrassing. Het was een doodsteek. Ek Libor Pesek, die intussen een carrière maken had als dirigent van onder andere het Royal Liverpool Philharmonic Orchestra, lid van hem jaren. I strongly hope, eindigt hij, that the cultural awareness of the whole nation which I have learned the Dutch nature, which I learned to love and admire, will reconstitute and will not allow these things to happen. Libor Pesek is bevestiging, want ja, jullie waren wat. Jullie waren niet niks. Jullie waren niet een zoveelste rangs provinciaal orkestje. Dat waren jullie niet. Jullie konden goed spelen. Ja. Op 18 februari jongstleden ontvingen wij het trieste bericht van het overlijden van de kunst en cultuur in Friesland. Ik hier in elk geval wel het idee dat we aan de hinder zitten lopen. Dat je dan op een gegeven moment denk van ja, hoe komen we hier ooit vooruit? En dan op een gegeven moment is de tijd riep voor een interventie van boeten. En ik denk dat die 5 heren van het akkoord, dat die wel gevoel voor timing hebben. Wij winnen een beetje op. Het wiek moeilijk, ik heb er wel begrip voor. Maar dan moest ook gewoon zo'n constructie uit het leien verlossen. Er moet een vorm van euthanasie die moet voorbereid worden. En dat kerst dus dwaan
op hemzelf. Maar dan komt het heerakkoord en dan kerst er ik nog iets van waarom krijgen. En daarom wie ik dus zo voor dat heerakkoord. Het is donderdag 16 maart als 2 commissies uit de Friese Staten het onderwerp bespreken. Een soort voorbereiding op de beslissende vergadering van morgen. Niemand is tevreden over de procedure, die is niet democratisch geweest. Maar er lijkt zich een kleine meerderheid af te tekenen voor het akkoord. In een uiterste poging de statenleden tot andere gedachten te brengen, neemt een inspreekster de opbrengst van een handtekeningactie mee. Statenleden, wij doen een klemmend beroep op u. Laat dit stuk cultuur in Friesland blijven. Ik zeg u dit uit naam van 21.800 inwoners van onze provincie. Maar ik kan u verzekeren dat wanneer we meer tijd voor onze actie gehad hadden, we u een veelvoud van deze kaarten hadden kunnen aanbieden. Maar kijk eens, je bent bestuurder of je bent het niet. Hè? En handtekeningen die worden vaak en protesten die zijn er vaak. En als je dan vervolgens om gaat liggen en zeggen, nou dan doen we maar niks, moet je niet bij mij wezen. Hè? Ik sta voor mijn zaken. Dan breng ik thans het akkoord in stemming. Wie is daar tegen? Naar mijn taxatie is dat een minderheid. Kunt u zich daarin vinden? Dan is het voorstel van het college aanvaard. Ik had het gevoel dat ik een familielid zijn graven moest dragen. Zo erg vond ik dat. En er waren er meer. Er zijn er zelfs een paar collega's die vonden het zo erg dat die wilden ook niet weg uit Friesland. Die zijn er blijven wonen. Ik denk, achteraf gezien is het een goede zet geweest. Maar op het moment dat je erin zit, kun je dat niet zo zien. Dat is heel moeilijk. Kijk eens, de mensen die in Leeuwarden wonen, herinneren zich misschien, als ze wat ouder zijn, ook nog wel hoe Leeuwarden eruit zag, zo, wat is het, 30 jaar geleden. En er zijn nu zo'n beetje 15.000 studenten. Er zijn veel kroegen bijgekomen in Leeuwarden, is ook gezond. Hè? Dus het is niet meer alleen een brave provinciehoofdstad. Maar het is ook een hoofdstad die bruist. En ik denk dat top-HBO, waar ook nog die hotelschool bijgekomen is, dat is ook via een toevalstreffer, hebben we dat binnen kunnen halen. Ja, dat is, vind ik, een boppenslag geweest. De kracht was het bereiken van mensen. Want dat is voor iedere kunstenaar is het zo. Jij kan schilderen wat je wil. Maar als je de mensen niet bereikt, heb je voor niks geschilderd. Heb je voor niks geacteerd. Of boeken geschreven die niet gelezen worden. Dat is een ramp. Dat was de sterkte van dat orkest. Het bereikte zijn bevolking. Maar ja, we bestonden nog maar goed een jaar. En toen kwamen al die eerste bezuinigingen vanuit Den Haag alweer richting Groningen. Er kwamen nog wat bezuinigingen overheen en dan zie je het alweer gebeuren, weet je. Dan zie je de afkalvering al wat. Ja, met als nu de laatste bezuiniging van drie jaar geleden. Dat we behoorlijk moeten insnoeien in het orkest. En dat is natuurlijk wel jammer. Het was zo mooi geweest als het Noorden een volwaardig regionaal orkest had gehad. Hoewel sommige bezoekertjes de manipulaties met enige reserve bekeken, konden zij evenmin als wij verklaren hoe dat ventje weer ongedeerd uit zijn kist tevoorschijn stapte.